In het voorjaar jeuken de vingers van tuinliefhebbers om nieuwe planten en bloemen in de tuin te zetten. Deze zijn gebaat bij een goede ondergrond, want dat vormt de basis. Tuinieren is een beetje zoals het bakken van een pizza. De bodem moet goed zijn. En omdat er verschillende soorten bloemen en planten zijn, moet je ook verschillende soorten bodems hebben. Vat ik het zo goed samen, Chantal? Ja, dat klopt helemaal. Ja, is goed. Ja, je ziet al, we staan hier een beetje in een schaduwrijke omgeving, vol met bomen. Hier staan voornamelijk rhododendrons en azalea's. En die houden juist van een best wel wat zure grond. Dat noemen ze zuurminnende planten. En allemaal die planten hebben een specifieke behoefte voor die wat zuurdere grond. Ja. Dat kun je dus op verschillende manieren doen. Er zijn de speciale potgrond voor rhododendrons en azalea's. Maar je kunt ook tuinturf ertussen gebruiken. En je kunt eigenlijk, als je hier al kijkt, zie je ook dat we hier de grond weer goed hebben aangevuld. De zure grond. De zure grond, ja. Dit is ook tuinturf. En dit hebben we hier dan neergelegd zodat alle nieuwe beplanting meteen de juiste start krijgt. En dan hebben we nog de cacaodoppen. Ja, iedereen kent wel boomschors om het een beetje af te dekken. Boomschors en cacaodoppen hebben één voordeel, dat de grond eronder minder snel uitdroogt. Ja. En door het verteren komen er ook weer voedingsstoffen vrij. Cacaodoppen hebben nog een ander voordeel. Als je deze strooit, ze zijn wat scherper. Je voelt het al. Slakken zijn er niet dol op. Dus als je dit strooit, is het ook goed om slakken te weren uit je tuin. En als je nu heel veel last hebt van katten in je tuin. Katten vinden de geur niet prettig aan de pootjes. Dus die komen dan ook minder snel je tuin in als je er niet op zit te wachten. Let wel op als je honden hebt, want de meeste mensen die honden hebben weten wel dat chocola niet goed is. Gevonden, nee, ja. Dus doe dit niet als er honden bij kunnen of als je honden hebt. Het is echt mooi een klein laagje. En dit verteert dan dadelijk ook zelf. Klaar? Weet je waar ik zin in heb? Nee. Een beker warme chocola. Van de rhododendrons naar de rozen, dat betekent ook iets anders in de bodem, hè? Ja. Ja, je ziet het hier eigenlijk al meteen. We hebben hier veel minder bomen om ons heen staan. Hier komt dus ook veel meer zonlicht, waar de rozen ook heel erg van houden. En rozen houden van een totaal andere grond. Rozen houden van meer kalkrijke grond. Ja, dus het gaat ook om niet alleen wat in de grond zit, maar ook inderdaad wat er van boven aan licht bij kan komen. Ja, want als je een roos in een schaduwrijke plek gaat neerzetten, krijgt hij heel weinig zonlicht. Dan zal hij heel weinig bloem gaan aanmaken. Een rhododendron, die kan juist weer verbranden als hij te veel zonlicht krijgt. Het is wel nadenken, hè, dat tuinieren. Ja, dat is wel een beetje nadenken. Maar als je echt plezier van je planten wilt hebben, is dat een beetje nadenken over hoe de zon over je huis gaat echt wel waard. En de meeste rozen zijn tegenwoordig ook zo gekweekt dat ze door blijven bloeien. Maar ja, omdat ze zoveel bloeien is het wel een beetje topsport. Ze moeten blijven werken. Hè? Ze moeten blijven werken. En dan kun je gaan zien dat het blad eronder te lijden heeft, omdat alle voeding naar de bloem toe gaat. Ja, dan is het eigenlijk het moment om je roos een beetje te ondersteunen met vloeibare voeding. Een sportdrankje, maar dan voor de rozen. Ja. Dat zijn geen snoepjes voor mij dan? Het zijn geen snoepjes voor jou, maar dit zijn wel snoepjes voor bloemen en planten. Dit stop je in de grond erbij of in een pot erbij. En eigenlijk steeds als je water geeft of als de regen bij komt, dan geeft hij een beetje voeding af. En zo kun je een paar maanden tot een half jaar met dit doen, zodat de plant geregeld voeding bij krijgt. Nou, grappig. Ja. Leuk. Ja.